Over het geheel land hebben jongeren van alle type onderwijs een aanvang gemaakt met het nieuw schooljaar. Dit geldt ook voor de jongeren in de detentieinrichting Opa Doelie. Deze jongeren zijn onlangs ook gestart met het nieuw schooljaar. De doelgroep heeft bij de start kennis gemaakt met de 17 duurzame ontwikkelingsdoelen van de VN. Het ministerie van de regionale ontwikkeling is hiermee belast. We hebben gedacht om ze op een bijzondere manier welkom te heten. Als u straks achter mij kijkt, dan ziet u dat we een welkomstbord hebben geplaatst, versierd met een ballonnenboog in hele vrolijke kleuren. Alleen maar om hun stemming ook een beetje te brengen in de richting van enthousiasme voor de school, om hier nieuwe perspectieven te komen leren en een beter bestaan op te bouwen. Onze leuze luidt dan ook voor de opstart van dit jaar, Kontekileri Giwambuntamara. Dus we zijn heel erg gemotiveerd en heel erg gepowered om de kennis over te dragen en ervoor te zorgen dat ze beter terechtkomen in die samenleving. Het ministerie van Regionale Ontwikkeling is met diverse projecten bezig. Deze projecten zijn speciaal samengesteld om de samenleving te informeren over de 17 duurzame ontwikkelingsdoelen. Het ministerie richt zich in dit geval op alle doelgroepen en gebieden in ons land. Het klinkt ook niet anders dan de leuze. Leave nobody behind. Volgens het ministerie kan een ieder een bijdrage leveren aan het tot ontwikkeling brengen van zowel ons land als de wereld. Miguel Abili van het ministerie gaat in op de onderwijsmogelijkheden voor de jongeren in Opa Doelie. Een van de leuzen van UNDP is leave no one behind. Deze doelen zijn voor iedereen. Dat wil zeggen dat we ook voor de jongeren in detentie moeten zijn. En dat is ook een van de redenen waarom we hier zijn, om ze in eerste instantie te vragen naar hun idee. Hun idee over de toekomst, hun doelen en wat ze allemaal willen bereiken. En van dat oogpunt uit willen we ze ook vertellen over deze 17 doelen. En dan willen we ze ook eigenlijk direct erop wijzen dat deze 17 doelen direct een link hebben met ook doelen die zij hebben in gedachten of die zij willen bereiken in de maatschappij. Volgens Abili is het zeer positief te noemen. Vandaar dat er steeds geïnvesteerd wordt in jongeren om de top te bereiken. Kijk, sowieso moet er gewerkt worden aan hun gedrag. Begeleiding is belangrijk daarbij. Want ze zijn jong, vaak genoeg zijn ze blijkbaar niet bewust van de handelingen. Maar wij als ouder, als maatschappij, moeten ze de ruimte geven en ook die begeleiding en ondersteuning geven. Dat ze inderdaad zichzelf ontwikkelen, zichzelf ook dienstbaar maken aan die samenleving. Daarnaast scholing, onderwijs. Zodanig dat ze ook een bepaalde skill, een bepaalde knowledge hebben. Dat ze kunnen meedoen en ze ook terecht kunnen in de maatschappij. En een behoorlijke job kunnen vinden in de maatschappij. Want niets is zo lastig als ze teruggaan in de maatschappij. En dat ze dan eigenlijk in een gap zitten waarbij ze niet terecht kunnen aan employ. Want dat is belangrijk. Als ze dan geen inkomsten hebben, heb je weer andere uitdagingen. Dus ze moeten dan ook zelfstandig aan hun inkomen komen en dat ze ook kunnen bijdragen aan de maatschappij. Dat is van belang.